Hey mensen, welkom bij een nieuwe aflevering van Let's Play Total War Attila, waar we dus bezig zijn met het bouwen van een paar steden, want dat is nodig geweest. We hebben wat oorlog gehad en we zijn druk bezig om nu de laatste paar dingetjes over te nemen en te zorgen ervoor dat we gewoon impossible to beat worden. Dit legertje staat hier weer te replenishen, want we hebben net deze stad overgenomen van hun. Tenminste van de, ik weet niet eens meer welke faction dat ook alweer was, maar deze faction bestaat dus niet meer. Hier zijn we ook druk bezig, of tenminste druk bezig. We moeten onszelf hier een beetje wat meer voor gaan bereiden op de oorlog die staat te komen. Tenminste, ik denk dat er een oorlog staat te komen. Ik weet niet wat deze klootzakken gaan doen, maar als deze klootzakken hierheen lopen, dan zijn we een soort van fucked. En lopen ze hier niet heen, dan zijn we een soort van, nou, niet eens gered. Maar dan moeten we gewoon heel gauw als een idioot ervoor zorgen dat we hier een leger krijgen en deze stad weer gaan opbouwen. En misschien dat hier nog wel iets wat hulp kan zijn. Ik weet het niet. Ik hoop het in ieder geval. Want dat zou wel zeer plezant zijn. Dit leger staat hier nu eventjes. Zodat ze toch nog hier kunnen helpen indien nodig. Maar ik verwacht niet dat het nu nodig is. Want ja, ik weet niet. Verwacht ik gewoon eventjes niet. En we hebben nu 6.000 over. Dus we moeten ook even zorgen dat we weer iets betere troepen hier krijgen. Nou, aan de andere kant, we moeten eerst even zorgen dat we al die gebouwen hier kunnen converten. Want ik denk dat daar onze prioriteit zou moeten liggen op dit moment. En sanitation. En wat was dit? Het was een religious influence. En wat krijgen we hier dan? Hier krijgen we een cattle herd. Oké, nou die kan inderdaad sowieso wel weg. Deze kunnen we in principe wel converten, maar dat mag nog niet. Dat mag pas over één turn. En deze kunnen we in principe ook wel converten, want dan hebben we hier alle gebouwen die we precies nodig hebben. Deze stad zouden we in principe ook over kunnen nemen. Op zich zou dat ook wel heel erg handig zijn, want als we die stad overnemen, dan hebben we weer zo'n heel district hier al. Dat zou op zich best wel een hele goede zaak zijn, alleen verwacht ik dat we daar nog eventjes iets wat meer tijd in verdoen dan dat we denken dat dat op dit moment gaat gebeuren. Deze beste man die krijgt ook weer 2 upgrades erbij. Deze beste man die kan ook geüpgraded worden. En zo zijn er voor mij in één keer best wel heel veel lui die in één keer geüpgraded kunnen worden. En we kunnen deze upgrade. Hebben we die al? En dat is eigenlijk een van de belangrijkste upgrades die er zijn. Maar we kunnen er wel voor zorgen dat we unit experience from belay recruits. Dat is ook best wel handig. Dan kunnen ze iets verder lopen. Nou, dat altijd chill natuurlijk. Hoe verder ze kunnen lopen, hoe makkelijker het voor ons wordt straks. Lijkt me in ieder geval. Ik weet niet of het altijd helemaal opgaat. Maar het lijkt me wel dat het te handig kan zijn. Op zich. Ja, op zich lijkt me dat wel handig, ja. Oké, nou moeten we eerst even weer wachten tot al die turns gedaan zijn. Want dat is ook super belangrijk natuurlijk. Ik snap het wel. Duurt best lang trouwens. Kom op jongens, ik wil weten wat de huns aan het doen zijn straks. Komen we gauw genoeg achter nu. Nu al. Wat gaan de klootzakken doen? Gaan ze naar mijn stad toe lopen daar? Of gaan ze mij nog een keer proberen aan te vallen? Ik weet het niet. Ah, en als dat zo lang duurt. Dat is echt irritant. Dat is gewoon frustrerend wat je wil weten. Oké, gaan ze ons nu nog een keer proberen aan te vallen? Of durven ze dat nou niet aan? Of Oké, ze willen ons nog een keer aanvallen, dus. Ah, nu gaan ze ons verhongeren. Wat een klootzakken dan. Dat zijn wel echt de vieze klootzakken, hoor. Dat vind ik echt de meest irritante shit die er is, hoor. Dat ze je gaan verhongeren en dat je dan denkt, ah nee, we hebben er ook niet echt een leger wat ons even kan helpen of zo. Dat je kan zeggen, oké, we sturen onze backup er naartoe. Nee, er is niks. Weet je, gewoon echt helemaal niks. Echt kloten. Eigenlijk. Nou, op zich maakt me dat niet zo heel dendrig uit. Maar wat hier gebeurt vind ik minder grappig. Voornamelijk omdat we hier ook niks tegen kunnen doen. Kijk, zo staat er gewoon. Je hebt echt geen scherpe kans om te winnen. Zelfs met dit leger erbij hebben we gewoon geen scherpe kans om te winnen. Wat best wel heel fucked up is eigenlijk.
Hier moet ik nog even over nagedenken, want kan ik hier... Weet je, want we moeten hier nu gewoon echt een race forces doen. Moet wel je met een hoge loyalty doen, want anders dan wordt het echt niks. Dan wordt het echt alleen maar irritant, denk ik. Race army, ja. Doei. 1, 2, 3. Nou, zou dit genoeg zijn? Ik denk het eigenlijk niet, maar we kunnen dat altijd proberen. En dan sturen we dit zo snel mogelijk hierheen. En lukt het, dan hebben we gewoon geluk. En hebben we pech, dan lukt het dus niet. Nou, dat zou ook wel weer heel erg logisch zijn eigenlijk. Eigenlijk is dat ook best wel heel erg logisch. Nu gaan we hier even kijken. Die kennen we niet converten, daar hebben we geen geld voor. Deze kunnen we in ieder geval ook niet converten. Deze die mag voor mij weg. Kunnen we die trouwens wel converten of niet? Die kennen we niet eens converten. Oké. denk. Wat is nou handig om te doen? Want we moeten ervoor zorgen dat we deze stad straks krijgen. In ieder geval, dat zou ik graag willen. En als ik dat graag wil, dan gaat dat ook wel gebeuren. Maar dan moeten we eerst eventjes... Misschien kan dit leger trouwens wel deze stad overnemen. Ik heb er niet alle hoop in trouwens. Maar... Misschien dat het lukt. Als het lukt, dan zou dat wel heel... Nou, is dat nu al handig om te gaan doen? Ik twijfel. Wat is wijsheid? Het is sowieso wijs dat dit leger hier even blijft staan. Dan kan het hier wat opgroeien. Hebben we hier nog onze units. Die moeten ook ervoor zorgen dat we gewoon net weer even iets sterker worden. Tenminste, net even iets heel veel sterker worden. Want we hebben gewoon power nodig op dit moment. Vooral hier ook. Want ik verwacht dat we straks gewoon ook een keertje weer gaan strijden tegen mensen. Ik weet ook niet wat die Huns op dit moment willen. Please don't bother with meaningless. Oké. Die willen in ieder geval geen vrede. Daar staan ze niet op te wachten. Ik vind dit echt... Dit is zo kloot hoor. Want ik had eigenlijk gehoopt dat we nu hier ook begonnen met het maken van een leger of zo. Maar dat helemaal blij, weet je. We hebben de hele stad geüpgraded en alle energie en tijd ingestoken. En vooral geld, hè. Heel veel geld. Maar zien we straks ook niks meer van terug, dacht ik. Dat is best wel heel erg nadelig. Die hebben we in ieder geval wel. Wat gaan we hier bouwen dan? We gaan hier bouwen een... We zitten in de plus 30 van voedsel, maar we kunnen op zich wel iets van voedsel maken, want ik denk dat we wel voedsel gaan nodig hebben. Dat denk ik wel. Plus die erbij straks, hè. Dat kan eventueel ook nog wel, ja. Oh lolo, wat moeten we nou weer bouwen? Ik weet het even niet. Ik denk dat we die 6k moeten bewaren, want dan kunnen we straks hier misschien net nog eventjes deze kopen. 6k plus 5k, nou dat zou kunnen inderdaad. En als dat lukt, dan scheelt dat toch wel weer ergens, een klein beetje. Kijk, hier hebben we ook nog gewoon een leger staan, hè. En hier. Dit leger is dan ook best sterk, dit leger is trouwens vrijwel waardeloos. Maar dat maakt niet uit, kijk, het gaat er ook om dat we iets hebben staan. En dat het ook gewoon best wel redelijk sterk is. Want als het een beetje sterk is, dan hebben we er tenminste straks iets aan wanneer we het... daadwerkelijk nodig hebben. En we moeten nu nog een keer op enter drukken. En misschien zelfs daarna wel nog een keer. Ik ben bang. Ik heb eigenlijk echt waar geen idee hoe lang zo'n siege gaat duren. Als we de tijd ervoor krijgen, zou dat echt heel relaxed zijn. Maar je weet het niet. Tenminste, ik heb werkelijk waar geen idee. En als je geen idee hebt wat die Huns nu gaan doen... Ik denk dat ze ons nu kaart gaan chargen, tenminste dat had ik verwacht, maar dat doen ze blijkbaar niet. Ze vallen ons niet kaart aan. Maar dat betekent... Enemy has become a tribunal of puppet state. Um,
Ja, anders krijgen we dus oorlog met de Western Roman Empire. Ik weet niet of dat nu op dit moment zo heel erg handig is. Maar dat zou wel een geniale manier zijn om oorlog te krijgen met zo'n land. Dat je zegt van ja, maar weet je, jullie vallen gewoon. Weet je, dit is mijn oorlog heb ik met het land. Maar dat zou mij een rotzooi zijn op dit moment, toch of niet? Oké, nou wordt het al iets minder. Dat gaat dus eigenlijk nooit goed komen nu. Ik denk dat we dit nooit gaan redden trouwens hoor, daar ben ik wel een beetje bang voor. To battle! En ik verwacht ook niet dat we heel veel kans hebben trouwens. Nou, nog twee attacks. Op zich zouden we nog wel twee attacks moeten kunnen overleven. Dat is nog wel... Ik weet het niet. Ik hoop het gewoon, weet je. Dat is gewoon... The only thing that we can do is hope. En als dat er niet meer is, ja, dan wordt het gewoon heel lastig, lijkt me. Eigenlijk is het wel jammer dat we nu geen oorlog met de Romeinen hebben verklaard. Want het zou echt geniaal zijn, weet je. Dan kunnen we hier gewoon deze hele fucking Tokyo overnemen hier, hoor. Nou, had ik op zich wel leuk gevonden. En deze twee steden, weet je. Ik bedoel, dit is best wel irritant. Staat hier midden in mijn land, weet je. Twee van die klote steden. Daardoor is deze keel nooit... Zijn ze hier gewoon nooit blij, hè. Dat is echt heel erg vervelend. Maar ja. What to do about it? Nothing. We kunnen er ook niks aan doen. Dat maakt het wel heel erg frustrerend eigenlijk. Als zij weggaan, dan is het meteen min 7, min 5. Oké. Okay. Die stad zouden we er eventueel ook nog wel bij kunnen kopen. En als u weggaat... Ook meer 5. Oké, okay, dus we kunnen onze legers in principe in verhouding niet weghalen hier al, zeggen ze. Komt dat straks vanzelf wel dat dat wel kan natuurlijk, maar nu eventjes niet. Mag even niet. Nou, wat we hier nou allemaal weer moeten doen, dat weet ik ook nog niet. Maar dat maakt ook niet zo heel denderend veel uit. Ik denk tenminste wel dat het nu goed komt. Als dit leger hier net erbij is, zou dat super, super, super chill zijn. En lukt het net niet, nou, dan zou het jammer wezen. En dan hebben we gewoon pech, soort van pech. Ik weet niet of het echt daadwerkelijk pech is. Maar ik weet wel dat we dan gewoon een beetje, ja. Ja, we hebben er even niet zoveel aan, dacht ik. Dan, op dat moment. Maar hij weet niet wat ze nu gaan doen, hè. Misschien kunnen we wel van ze winnen. Misschien net wel niet. Misschien denken ze wel, ah, weet je wat, laat maar. Ik geef het op. Als je, zolang we dat niet weten, komt het gewoon niet goed. Weten we ook niet of we ons druk moeten maken daadwerkelijk. Lijkt me van niet, want ik heb sowieso niet zo heel veel zin om me druk te maken. Want dat ja, is niet zo heel handig trouwens. Steady as we go. Stopping for now. That is impossible. Kom op joh, dat laatste kleine fuckstukje moeten we nog. Dat laatste... 1300 tegen onze. Staat er ook bij hoeveel tijd we nog hebben voor dit of niet? Dat zaten we niet. Nee, tuurlijk, dat staat er niet. Nee. Weet je wat nog het allerirritantste is? Dan hebben we dadelijk gewoon dit gebied verdedigd tegen de Huns. En dan staat hier nog een joekel van een leger. Dat is ook gemeen hoor. Eigenlijk vind ik dat wel heel erg evil. Het is fucking evil gewoon. Echt heel erg evil. Leven is niet eerlijk inderdaad. Jongen, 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 jongen. Nou, dan moeten we nou hier deze gebouwen eigenlijk zoiets verwijderen. En we moeten hier eventjes een farmstead bouwen. Dan hebben we tenminste een farmstead. En dan kunnen we hier onze religie wel beoefenen. En die kunnen we nou net niet meer betalen. Ach, wat jammer nou. Hier staat ook alweer een leger. Dat is ook een beetje irritant. Want ik dacht, oh, nou, dan ga ik straks deze stad overnemen. Maar dat gaat hem dus nou wel niet meer worden. Want onze grote vriend de Romeinen nemen dat waarschijnlijk straks van ons over hier. Ook best wel vervelend. Zeer vervelend zelfs. Krijgen we nou al bijna die spearmen trouwens? Of nog, nee, nog lang niet trouwens. Echt nog lange, lange dagen niet.
Dat duurt nog wel zo lang, dat is asociaal. Nou, dan moeten we nog maar een keer op enter drukken, want we moeten straks verder met wat hier gebeurt, zeg maar. Tenminste, dat is waar we verder mee willen. Ik weet niet of dat nou echt daadwerkelijk verplicht is dat we dat doen, maar ik weet wel dat het heel erg handig zou zijn als we dat doen, want als we dat doen, kunnen we gewoon vet relaxed weer verder met... Of ze vallen ons nu aan. Dat zou ook typisch zijn, hè? Maar als zij ons nu aanvallen, dan kunnen we ons verdedigen in ons fort, zeg maar. En anders niet. En dat maakt het dus ook zo irritant. Oh, shit man, ik ben daar die rebellion vergeten. Dat is ook niet zo heel handig voor mij. Alright, ze rennen weg. Bitches, you guys are running away for us, from us. Motherfucking bitches. Glory could be yours. Take it in open battle against these people. Oh ja joh, prima. Maar wij zijn de nummer 1, dat snap je zelf er ook wel, hè? Zolang wij de nummer 1 zijn, vind ik alles wel prima. Dan wil ik jullie ook best wel af en toe eens even helpen. Want ja, wij zijn zo sterk. These people trouble even the gods. I beg you, march against them before it's too late. Ja, lieve Scott, jij denkt dat ik tegen de Eastern Roman Empire ga oorlog voeren. Nou, doei, dacht het niet. Die is gek. Die heeft zijn verstand werkelijk waar echt niet, hoor, dat hij denkt dat we dat gaan doen. Dan heb je echt werkelijk waar niet. Het zou niet heel erg strategisch verantwoord zijn. Laat ik het zo noemen. Strategisch verantwoordelijk. Helemaal niet zelfs. Maar dat maakt niet uit. Nee, ik denk dat we nu... In Belgica. Dat houdt in dat we onze leger hier eventjes heen sturen. Dan rennen ze zoals gewoonlijk weer weg. En dan rennen wij er als gewoonlijk weer achteraan. Drukken we weer even hierop. Drukken we weer even hierop. Zijn ze in één drukken. Afgestart. Killen we de captains. Want die hoeven we natuurlijk nooit weer te zien. Want ze zijn allemaal klootzakken. Hier moeten we ook maar even van winnen, dacht ik. Goed zo, jongens. Jullie zijn ook super goed bezig. Toppers. Nou, hier maar weer terug heen. Jullie mogen voor mij eigenlijk wel weer even een stance non aanhouden en hierheen reizen. Want I don't trust these bitches. Ik verwacht eigenlijk dat ze nu of hier nog een keer ergens irritant gaan doen of ergens anders. Dat weet ik niet, maar ik weet wel dat ze ergens nog een keertje irritant gaan doen. Dat is gewoon mijn prognose. En als dat jouw prognose is, dan weet je zeker wel dat het waar kan zijn. Hoeft niet per se waar te zijn, maar dat is wel een hele grote kans in ieder geval. Wat ik wel even moet kijken, dat is... Zouden we... Dat kan nou niet eens meer. Nu kunnen we die stad niet eens meer overnemen. Wat irritante motherfuckers zijn dit dan. Want... Eigenlijk wil ik die stad best wel heel graag hebben, want dan hebben we hier gewoon daadwerkelijk deze drie steden. Dat is best wel heel erg leuk om te hebben. Eigenlijk wel, ja. That's what we need. En als we dat nodig hebben, dan moeten we daar ook voor zorgen, maar dat lukt dus even niet. Nou, blijven jullie dan daar maar even lekker staan. Ik zit even na te denken wat nou handig is om te doen. Eigenlijk weet ik het even niet. En als je niet weet wat je moet doen, dan wordt het in één keer wel heel erg lastig eigenlijk. Vind ik tenminste wel een beetje... Nou, lastig is het niet eens. Het is gewoon een beetje frustrerend. Want je denkt, oké, okay, wat is nou handig om te gaan doen? We kunnen onszelf heel moeilijk gaan... Hierin gaan dichtbouwen. Want ja, dit heeft niet zo heel veel nut meer wat hier nu staat. Hè? We moeten alleen zorgen dat deze stad hier wat veilig en blij is. Ondertussen stuur ik dit leger dan hierheen, zodat we hier ook iets blijer zijn. Hè? Dat is dan wel verstandig soort van, maar verder kennen we hier niet zo heel veel meer. Eigenlijk niet. Nee. Dit leger mag ook geüpgraded worden, dat is ook wel weer een hele goede zaak. Op zich. Nou, dan gaan we verder. We gaan weer verder door op enter te drukken. En als we vaker op enter drukken, dan worden we vaker ook weer net even iets beter. En net even iets beter, dat is ook belangrijk natuurlijk. Soort van wel heel erg belangrijk inderdaad. Oh, Hunts, what are you going to do today? Aha, ze komen weer terug om mijn stad hier aan te vallen, dacht ik. Of niet? Ja, dat dacht ik wel. Dat zijn ze nou toch wel van plan, hè. Ze willen toch wel deze stad best wel graag voor mij overnemen. Maar ze geven ons wel elke keer de kans om weer wat voedsel erbij te krijgen en zo. Dus dat is best wel vaag. Ik denk dat ze gewoon bang zijn voor
wat ze net zagen. Ik denk het. Ik weet het niet zeker, maar dat is dan mijn gedachtegang een beetje wat... Meer logica heb ik er ook niet achter, weet je. Het lijkt me ook best logisch dat ze daar een beetje bang voor zijn, want er kwam net natuurlijk wel een overweldigend groot, sterk, oppermachtig leger aan. En ja, dan zou ik ook denken, wat de fuck moet ik nou gaan doen? Ja, logisch. Dat is gewoon logisch. Ik had precies hetzelfde gedacht, denk ik. Maar je weet het niet. Je weet niet hoe we dit moeten gaan winnen, of we dit kunnen winnen. Misschien wel. Ik denk eigenlijk wel dat we dit zouden moeten kunnen gaan winnen, maar... Loyalty, wavering, al die andere bullshit weer natuurlijk. Nou, sturen we dit leger toch maar weer deze kant op, hè? Dat is dan wel een beetje de keiharde waarheid. Recent construction project. Use them. Cloyo, use them. Dit leger is nou wel echt in de min. Maar dat komt omdat ze net hebben gevochten natuurlijk. Over eentje komt dit legertje hier erbij om te helpen. Dat scheelt denk ik ergens toch wel weer een klein beetje. Deze beste man die heeft weer twee van die punten erbij. Faction. Ik vind het alleen een beetje vaag. Ik zou echt niet weten hoe we iemand weer blij moeten maken. En dat is best wel heel vaag eigenlijk. Tenminste, ik zou gewoon zeggen, je moet ook iemand weer wat blij kunnen maken door bepaalde dingen te doen. Maar dat werkt dus niet helemaal, wat best wel heel erg vaag is. Nou, ik weet het niet. En ik weet ook niet hoe we daarachter moeten komen op dit moment. Dus dat maakt het eigenlijk alleen maar vervelender en irritanter. Wat ik wel zie, is dat we hier ook een rebellion hebben. Wacht even hoor. Hier hebben ze een rebellion. Dat maakt me geen reet uit, jongen. Ga daar maar lekker rebelleren. Dat mag u voor mij doen. U mag voor mij deze stap best aanvallen als u maar niet een van mijn andere drie steden aanvalt. Dat vind ik het allemaal wel prima. Want als hij deze stad overneemt, dan kan ik hem weer van hem overnemen. Ja, zo werkt het toch een beetje toch, of niet? Ik denk wel dat het een beetje zo zou moeten werken. Het zou wel geniaal zijn als dat ook daadwerkelijk dan nog lukt. Want als dat lukt, dan worden we toch weer net even iets beter en even net even iets sterker en zo. En dat zo. Dan ook wel weer... positief zijn. Die er maar wat bij. Dan krijgen we ook weer wat meer voedsel en meer geld. Dat hebben we ook allemaal nodig natuurlijk. We hebben hartstikke veel geld nodig en hartstikke veel voedsel. Deze man, joh, die komt hier gewoon met drie van die legertjes. Wat een poesie eigenlijk ben je dan. Dan ben je wel een soort van een poesie hoor. Ik weet niet wat je dan denkt, maar je denkt dan waarschijnlijk van, oh ja, kijk, we hebben een groot leger. Dan moet ik met een driedubbel groot leger komen om van u te kunnen winnen. Maar dat werkt niet zo. Tuurlijk werkt dat niet zo. Hij denkt dat dat zo werkt, dan heeft hij een heel groot probleem. Denk ik, een soort van. Weet niet. Zolang de Hutsen me nu maar niet aanvallen, vind ik het eigenlijk allemaal wel prima. Of ze moeten me aanvallen dat ik in mijn stad sta te verdedigen. Dan wordt het leven... Zie, hij rent gewoon weer weg als een poesie. Wat is dat nou weer voor irritant? Dat is ook een beetje irritant hoor. Beetje heel erg irritant. Glory could be yours. Take it in open battle against these people. We would stand with you. Oh ja, voor 2000 kan dat wel. Voor 2000 wil ik wel oorlog met dat land. Ja, tuurlijk. Voor 2000. Weet je, ik bedoel, het is maar 2000. Hey, kapot veel geld, hoor niet. Eigenlijk is 2000 niet zo heel veel, maar dat maakt niet uit. Kijk, het is een beetje... Your men will turn the enemy's bowels to water. Come, aid us in... Nou ja, voor deze keer. Weet je, ik bedoel, ze vragen me dat al bijna 100 jaar of zo. Ik weet niet, maar best wel heel lang al. Nou, dan moet je ze ook een keer gewoon de kans geven om te helpen en zo. Tenminste, ik denk dat we dat deze keer wel een keer kunnen doen. Want ik bedoel, ja, dat is ook wel een keertje leuk, toch? Een soort van leuk. Ik weet niet of het echt leuk is, maar... Misschien wel. Misschien levert dat ook nog eens een keer wat op. The man is loyal and raving if we are... Ja, maar ik weet niet hoe ik dat moet doen. En dat is best wel irritant. Ik wil die man geld geven, ik wil die man alles zo, maar ik weet niet hoe het moet en dat maakt het wel heel erg lastig.
I don't know how to ensure loyalty in this game. Eigenlijk moeten we dat gewoon dan even gaan googlen of dat kan. Ik zal ondertussen even googlen, want dat is misschien wel handig om te doen. Want anders dan weet ik echt niet hoe dit gaat goedkomen. Total War Attila. How to keep... How to improve loyalty. Nou, dan moeten we dat even googlen, want anders... anders dan komt het niet goed. Tenminste, ik weet niet of daar een knopje voor is, weet je. Ik weet bij sommige van die Total War games... wacht even. Wacht even. Met deze kerel kennen we dus. Another character. Aha, dus dat moet met de eigen familie. En met de eigen familie, dus met... Dus alleen met hem kan ik dat doen. Target. Ja. En kan ik nou ook met hem dan? You have the privilege of becoming another more exciting character, so that you may join again. Seek support from along your elite. Ja. Maar dat zijn dus de enige twee die aan het leven zijn en de rest kunnen we niet gebruiken. Eigenlijk is dat wel een beetje kwalitatief uitermate teleurstellend. Maar als dit werkt, zou het wel geniaal zijn. Maar ik weet dus niet of het gaat werken. Maar dat gaan we zien. Dat gaan we heel gauw ook wel echt merken natuurlijk. Want ik bedoel, ja, dat is best logisch dat we dat gaan merken. Nou, hoop ik eigenlijk dat jullie straks denken, ach, weet je wat, laat maar. Want ik heb eigenlijk niet zo heel veel zin om, nou, ook nog echt moeilijk te krijgen. 7k, oké. Kijk, dit leger, dat loopt nou weer weg. En dat betekent dat ik dit leger voor mij hier ergens moet gaan neerzetten. Zodat ze straks hier in één keer kunnen komen. Maar ook daadwerkelijk hier in één keer kunnen komen. Want ik verwacht eigenlijk dat ze gewoon fucking irritant gaan doen straks. En daar heb ik eigenlijk niet zo heel veel behoefte aan. Nee, eigenlijk niet, nee. Maar we kunnen er ook heel moeilijk wat aan veranderen. Dat maakt het ook nog wel ergens een soort van een beetje heel erg lastig. Wat ik wel weet is dat ik eventjes een paar hoofdsteden moet gaan upgraden, dacht ik eigenlijk. Ja, dat lijkt me best wel heel verstandig. Want als wij dat nu gaan doen, dan krijgen we iets meer geld. En we need a lot more money, bitch ass motherfuckers. En die er dan maar bij. Goed zo. Dan upgraden we straks die er nog wel bij. En dan hebben we sowieso van alles weer meer dan genoeg. Ik hoop dat het zo werkt. Ik weet het niet 100% zeker. Maar dat hopen we dan maar. En ik hoop dat we nu ook weer iets meer loyalty krijgen van onze kameraden. Want dat hebben we gewoon nodig. We hebben gewoon loyalty nodig. Als we geen loyalty hebben, dan weet ik niet hoe we nou het spel moeten gaan behalen. Want ik bedoel, ja, zonder loyalty, zonder loyaliteit, als dat er niet meer is, dan weet ik ook niet meer wat we allemaal moeten gaan doen. Ik hoop eigenlijk dat we nu wel een keertje weer wat meer grondgebied weten te krijgen. Ik bedoel, het begint nu een beetje, nou, eentonig wil ik, ja, eentonig. Het begint nu gewoon een beetje eentonig te worden, ja.
ik kan er ook niks aan doen. Kijk, dan gaan hun weer mij aanvallen. Omdat ze denken, hé, kijk, we kunnen wel weer nog een keertje aanvallen. Aanvallen. Klootzakken. Oké, nu komen er nog meer Huns aan. Eigenlijk wordt het tijd dat we die Huns een keer gaan verslaan. Maar ik denk niet dat dat ooit gaat gebeuren. Want die Huns zijn fucking sterk. Echt asociaal trouwens. Ze zijn echt asociaal sterk niet. Maar, ik weet niet. Asociaal sterk wil ik ze niet eens noemen. Maar ze zijn wel fucking irritant. Want elke keer denken ze, oh, oké, weet je wat we nu gaan doen? Nu gaan we daar weer heen. Nu gaan we daar weer heen. Nu gaan we dit doen, dan gaan we dat doen. Elke keer allemaal shit overnemen en zo. Of tenminste overnemen. Ze nemen niet eens over. Ze vernietigen het gewoon. Compleet. Echt heel erg lelijk. Echt heel erg lelijk. Maar ook iets waar we niks aan kunnen doen. Dat maakt het alleen maar lastiger natuurlijk. En wat het heel erg lastig maakt, dat is dat onze stad hier de hele tijd wordt aangevallen. The mental load is raving. If we avoid, we must ensure. Nou, dit had ik eigenlijk eerder moeten weten. Haha, wat een sukkel. Als we dit eerder hadden geweten, was het leven gewoon alweer een stuk makkelijker geweest. Oh, er staat nog steeds, je wordt gewoon keihard in de poep gepakt. Maar deze mensen, die hebben zo'n leger, weet je. Die hebben echt gewoon een heel sterk leger. Echt asociaal gewoon. Echt asociaal, asociaal en irritant. Asociaal en irritant inderdaad, maar... Kijk, dit leger begint steeds groter te worden. Wat gezellig, bitch. Ha, misschien nemen we straks deze stad wel over. Dat zou leuk zijn. Als we deze stad overnemen, dan kunnen wij deze stad van hun weer overnemen. En dan worden waarschijnlijk eindelijk een keertje deze mensen wel blij. En dat is nu een beetje mijn levensdoel, want als die mensen wel blij zijn, dan wordt het gewoon ook weer veel makkelijker allemaal. En dat zou geniaal en leuk zijn vooral. 5k, oké. Dat betekent dat we eigenlijk hier weer... Als we deze moeten we eigenlijk sowieso upgraden. Want dan krijgen we hier weer net die ene sanitation die we nodig hebben. Hè? Want hier komt één sanitation. Oh, we krijgen ook nog wel... We houden hier wel genoeg sanitation. Oké, dat is mooi. Ja, op zich is dat wel een goede zaak, ja. We die wel even kopen. Wat hebben we hier nodig dan? Wat hebben wij hier nodig dan? Town Center. Die kunnen we daar wel neerzetten straks. Nog meer happiness. En nog meer happiness hebben we ook gewoon daadwerkelijk nodig. Dus dat scheelt ook alweer een hele hoop. Want ja, we gaan dat gewoon nodig hebben. Meer happiness is makkelijker voor de wereld. En vooral voor ons. Want als wij meer happiness krijgen, betekent dat we gewoon de wereld wat makkelijker kunnen bezeilen en beroven. En nou ja. Meer happiness is gewoon makkelijk. Ik denk wel dat dat heel erg makkelijk zou kunnen zijn. Maar we moeten wel alles een beetje heel goed in de gaten houden hier. Och, de Huns komen eraan. Ik weet niet waar de Huns allemaal vandaan komen. Maar ik verwacht wel dat er hier... Zie ik nu een heel leger Huns lopen. Dat betekent dat ze hier waarschijnlijk ook... Fucking irritant gaan zijn. Waarschijnlijk heel... Waarschijnlijk is dat daar helemaal zeker. Are you honest warriors who will come to brother's aid? Will you send your spears against these enemies? Nee, joh, dat doe ik echt niet hoor. Ik ga niet oorlog met de Huns nemen voor u. Dat, weet je, er zijn bepaalde dingen dat daar ga ik niet overheen. Dit is daar wel echt één van, ja. Dat heb ik er niet voor over in ieder geval. Met de Huns. Of met de Eastern Empire oorlog nemen voor jullie. Ik voel best wel oorlog met zo'n ander klein fucklandje. Maar niet met die. Dat is me net iets te veel van het goede. Daar kan het alleen maar lastig van worden trouwens. Maar, dat is een rebellion. Dan krijgen we dat. Thirsty for battle. Ach, wat vervelend eigenlijk. Nou, die moet even gather support doen. Deze kerel is ook niet helemaal loyaal meer. To supplement the war chest through this.
Als jij daar nou de loyalty van secured. Ik zit even te kijken, joh, want je kent best wel heel wat van die opties kan je doen. Declare air. Nee, dit is de air nu, hè. Seek wife. Nou, dat zou wel eens handig kunnen zijn. Nou, hoeft niet per se trouwens. Ik vind het alleen een beetje raar dat hij een lage loyalty heeft. Gather support. En deze kerel die krijgt straks iets meer loyalty erbij. Nu weet ik eigenlijk een beetje hoe het werkt. Dat scheelt echt alweer een hele hoop, denk ik. Dat denk ik dan, dat weet ik niet zeker. Maar dat is dat zeg maar een soort van beetje mijn gedachtegang. Oh, dit is de power. Acceptable. Oh, we zijn acceptable. Dat is ook niet goed hoor. Eigenlijk moet gewoon iedereen afslachten die niet loyaal is naar ons. Dat zou eigenlijk best wel heel erg een goede optie zijn. Maar ik denk niet dat die optie daadwerkelijk gaat werken. Ready for battle. Go! Get moving. Kunnen we hier nou een plus doen? 1, 2, 3. Nou, hebben die er in ieder geval maar bij. Als we dat gaan doen, krijgen we dus in één keer niks. Waarom kunnen we nou niks onderzoeken dan? Oh, daar hebben we gewoon 1000 voor nodig. Nou, moet je eerst die doen maar. Ja, 10k dat hebben we op dit moment. Heel eventjes niet. Excuses daarvoor, maar ja, dat kan niet altijd alles hebben. Hè. Dat is gewoon een keer de waarheid. Waar kan dit leger nog allemaal heen lopen? Nou, hier kan het niet in 2 turns zijn. Dus dat betekent dat ik mijn legertje hier lekker laat staan en mijn andere legertje die gaat weer. Nee, dat is niet de bedoeling. Ga weg, joh. Kijk. Dit leger stuur ik weer iets meer hierheen, zodat het naar daar en naar daar kan komen. En omdat we hier de hele tijd zitten te ouwe hoeren, is het misschien straks ook wel eens een keer tijd om hier iets tegen te gaan doen, maar ik weet nu op dit moment heel eventjes niet precies wat ik daar tegen moet gaan doen. Wat ik denk ik even moet gaan doen, dat is dit doen. Oh wacht, we hebben nog 5000 te besteden, dus op zich nog best wel heel veel. We moeten even kijken waar we het aan willen besteden. Wacht, dat is hier misschien handig om nu te gaan besteden, want dit zijn de gebieden waar daar komen de... Hier komt de hunt sowieso niet, dat is één ding wat zeker is. En als ze hier weten te komen, nou dan moeten we ons toch doodschamen, dus dan komt het eigenlijk per definitie al niet meer helemaal goed, denk ik. Current scholar, current salutation is 4, dus eigenlijk kunnen we hier alleen maar die nog upgraden, prima. Dat is het ook nog wel waard ook nog om te doen. Want dit zijn precies de dingen die we nu nodig hebben. Meer gebouwen, betere gebouwen, dat zorgt ervoor dat we beter geld krijgen. Beter geld hebben we gewoon nodig, want als je beter geld krijgt zoals we nu krijgen dan... Wauw, dan worden we gewoon super sterk, weet je wel. En als we super sterk worden, dat is best wel heel erg relaxed hoor. Ik vind het best wel heel erg relaxed. Dan moet ik eerst even afwachten wat de huns nu weer gaan doen. Want ze gaan hier waarschijnlijk weer heen en weer. Klootzak. Oh, oké. Ze gaan hier nu eigenlijk een keertje weg. Nou, dat is een goed begin. Kunnen we met ons legertje wat hier staat terug naar onze hoofdstad. Om heel gauw weer sterker te worden. Want dat is nou wel heel erg belangrijk dat we dat doen. Als hier namelijk gewoon een leger van 20 staat, dan kunnen we veel makkelijker winnen van zo'n leger van de Huns. Dan dat we met een leger van 20 staan die helemaal niet zo sterk is. Of zeg maar bijvoorbeeld deze twee Pibo's. Nou, dat staat misschien wel leuk, maar dat is niet handig om te hebben op dit moment. Want we moeten gewoon zorgen dat we een kapot, sterk, groot en oppermachtig leger weten te fixen. Maar ja, dat gaat nog even een paar turns duren in ieder geval. In ieder geval nog wel een paar turns. Dat is wel jammer, maar ja, het is niet anders hè. Och, weet je wat we trouwens wel even kunnen doen? Een rebellion. Och, alweer een rebellion. Dit leger gaat nou maar gezegd weer hierheen. Dit leger mag mij dit aanvallen. Oh, het rent weg. Dan rent het er maar dom achteraan.
my charge and do my aggressive charge. Prima. Kill the captives. Gaan we hier weer heen. Gaan we terug naar de stad. Min 18, dus dan krijgen we over 22 weer zo'n dingetje. Hier komen we straks ook wel aan. Houden we nog 6000 over. Wat we dan even willen doen. Of tenminste wouden doen. Dat is hier naar Italië. Nee, wacht. Dan moeten we naar Western Roman Empire. En dan druk ik hierop. Add over. Join war against. Wat? Ik heb jou kapot vaak geholpen. Ik heb hem kapot vaak geholpen. En hij helpt mij niet eens. Wat een lul ben je dan eigenlijk, hè? Kijk hier, deze Rebellion die doet het ook op zich best wel heel erg goed. Eigenlijk doet hij het best wel heel erg goed met zijn leger van 16. Eigenlijk is dat een beetje te groot aan het worden. Dan krijgen we het uiteindelijk ook nog moeilijk om zijn stad over te nemen. Dat is eigenlijk niet de bedoeling. Dat was eigenlijk niet de bedoeling. Laat ik het daar dan op houden, want ik denk wel dat dat gaat gebeuren. Druk ik nog meteen even een keertje op enter. Want we moeten nu meteen nog een keer op enter drukken, omdat we gewoon... hoe noem je dat? Die ene upgrade willen kopen, wat 10.000 kost. En ja, dat is gewoon handig om dat dan meteen nu te betalen en te verzamelen. En te verzorgen dat we dat kunnen kopen en zo. Ik vind dat tenminste best wel handig. Ik hoop dat het ook daadwerkelijk werkt. Ik weet ook niet waar de Huns nu heen gaan en wat ze nu gaan doen. Maar we gaan het zien. Oh, deze turn doen de Huns in ieder geval niks bij ons. Of tenminste niks in ons gebied. Dat is best wel heel erg irritant. Want kom op, we willen ook een keer tegen de Huns knokken straks. Alleen, liever niet. Nee, eigenlijk liever niet, nee. Eigenlijk heb ik gewoon liever dat hun worden verslagen door een ander land. Bijvoorbeeld de Romeinen, maar de Romeinen doen ook geen fuck tegen hun. Dus dat is een beetje lastig. Een soort van hoofdpijn is dat eigenlijk. Maar als we ervoor weten te zorgen dat wij gewoon... Heel veel gebied... We zien geen profit in continuing hostility. Let us move to... Ik betaal niet voor vrede. Dat doen we echt niet. We will not pay for peace. Kijk, de ghouls zijn terug. Wat gezellig. Ik zal wel eens even vragen aan ze of ze iets met ons willen gaan doen. Speak your speech so that I may go to the baths and wash away today's stench. We value friendship and look forward to receiving gold in abundance as a token of goodwill. Ah, dat dacht ik even niet. Dat is totaal niet interessant. Hey, wacht even hoor. Hebben jullie trouwens ook oorlog met een land of niet? Nee, helemaal niet. Hey, wat dacht je hier nou eens van dan? Ik heb best wel een heel goed idee. Mag voor mij het gewoon zo komen helpen hoor. Dat is heel gezellig, vind ik dat. Nou, laten we beginnen met wat ladders. Continue siege. Nou, wat we wel kunnen doen. Hier zie je nou ook min 4. Maar als we nou dit leger hierheen sturen. Oh, dat hou je niet heel erg lang vol, inderdaad. Ik zie het. Dat houden we helemaal niet lang vol. Maar op zich denk ik wel lang genoeg. Wacht, als ik dit legertje nou ga sturen, ja? Kijk, nou staat er eigenlijk al... Oh, dit hebben we gewonnen. Maar... Als ik dit leger nou hier neerstuur... Nou staat er sowieso... Oh, dit weer gemakkelijk. Nou, dan doen we dat ook maar eventjes zo. Aggressive. Dan hoeven we namelijk geen turn te wachten. En dat is best wel heel gemakkelijk gewoon. Occupy. Mijn stad. U mag terug hier naartoe. U mag daar naartoe. U mag eigenlijk terug daar naartoe. Maar dat gaat u nu niet redden in één turn. Dus loop hier maar heen. Nou, die is min 40. Oké, kapot veel inderdaad. Beetje jammer. De logging camp kunnen we op zich gewoon wel repairen. Die kunnen we in principe ombouwen. Maar dat werkt nu op dit moment even nog niet. Die zouden we eigenlijk kunnen destroyen. En die zouden we kunnen...
ombouwen. Alleen dat kost 30k. Dat hebben we op dit moment even helemaal niet. Nog lang niet zelfs. En ik moet die nog even kopen. Zie, dat schiet ook niet op. Maar dat maakt niet uit. Nee, dat maakt, in principe maakt dat niet zo heel veel uit. Want we hebben hem gekocht. Dat is het belangrijkste wat er is. I have talked to a wise woman and all speak of a treaty. And our elders see greatness in you. Ja joh, prima. Ik wil dat wel. Eigenlijk is dat alleen maar goed, want hoe meer non-aggression packs we hebben, hoe minder hard we kunnen aangevallen worden door klootzakken. En wat we op dit moment dus nodig hebben, dat we niet worden aangevallen door klootzakken. Want als wij niet aangevallen worden door klootzakken, kunnen we ervoor zorgen dat wij tegen de Huns kunnen vechten bijvoorbeeld. Bijvoorbeeld tegen de Huns kunnen vechten, wat eigenlijk ook best wel heel erg belangrijk is, dat we dat straks een keertje gaan doen. Maar we komen ze eigenlijk nooit tegen. En als we ze nooit tegenkomen, dan wordt het heel erg lastig om tegen ze te knokken. Maar dat is eigenlijk best wel heel erg logisch. Ik denk dat we na deze turn wel even de aflevering af gaan sluiten. Want daar wordt het ook wel weer eens een keertje tijd voor. Aan de andere kant, het is wel echt heel... Het gaat gewoon lekker, weet je. Het gaat gewoon... We maken gewoon wel een lekkere progressie. We zijn bezig om oorlog te voeren. We zijn bezig met andere dingen. We hebben weer... Een rebellion hier aan de knikker en een rebellion in België. Maakt in principe niet zo heel veel uit waar we de rebellion hebben. Attack! Nou, die zijn ook dood. Ach, wat een verrassing. Had ik nou niet verwacht hoor, dat ze dood zouden gaan. Kunnen hier ook gewoon allemaal van die units maken die hun ook maken. En dan kunnen we ze veel makkelijker verslaan natuurlijk, maar... Dat is niet de intentie van het spel. Ik vind dat niet de intentie van het spel. Laat ik het daarop houden. Die wil ik eigenlijk ondertussen wel een keertje hebben trouwens. Maar het is wel allemaal zo duur, weet je. En dat is een beetje een probleempje. It's a little bit of a problem. Maar dat maakt niet uit. Nee, maakt in principe niet zo heel veel uit. Kijk, hier is nu zo'n rebel army. Nou, die hakken we zo in de pan natuurlijk. On the move, lads. Kill the coward. Die hakken we zo in de pan, natuurlijk. Goed zo, kill captives. Goeie zaak. U mag terug hier naartoe. U mag hier terug naartoe. U mag nu hier naartoe, want het is ook belangrijk natuurlijk dat u in de stad staat die wij daadwerkelijk willen hebben. Eigenlijk moeten we nou... Moeten we die hebben, maar dat wordt hem even nog niet, denk ik. Nou, die keer sowieso wel weg, want dat gebruik ik toch nooit. Die wil ik op zich wel graag bouwen, maar dat mag nog even niet. Nee, dat mag niet van deze mensen. Dus moeten wij ervoor zorgen dat we die 25.000 krijgen. En misschien dat we hier... Kunnen we hier nog even wat upgraden of niet? Nee, hier krijgen we al minstens dat voedsel. Hier in deze mooie stad. Dus dat wordt hem ook even niet. Dan wil ik jullie allemaal bedanken voor het kijken. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze aflevering. Ik wel weer. Ik vind dat we best wel weer wat gedaan hebben op zich. Gaat het best wel redelijk. We moeten alleen nu even ervoor zorgen dat we, nou ja, onze twee legertjes hier op peil krijgen. Dit moet hier eigenlijk wel weer terug heen. Niet dat het heel veel nut heeft, maar... Het zal toch ergens wel een klein beetje nut hebben. En als het een klein beetje nut heeft, dan vind ik het eigenlijk al genoeg. En we moeten er nu voor zorgen dat we onze machten weten te krijgen. En deze dan misschien nog een keertje van de Romeinen over weten te nemen. Zonder dat we oorlog krijgen met de Romeinen. Want dat is natuurlijk de truc. Geen oorlog met de Romeinen. Wel hun gebieden wat overnemen. Dat zou geniaal zijn. Hey Romans. Jullie mogen eigenlijk... Eigenlijk mogen we best wel een keer wat van jullie vragen. En ik vind dat jullie oorlog met dit land moeten nemen voor mij. Maar dat willen jullie niet. Nou, dat vind ik jammer. Mag ik dan vrede met u of niet? Wil u geen vrede met mij? Many good men have died in our wars. Nee, je hebt me nog nooit aandurven vervallen. En zodra je mij één keer aanvalt, dan ben je ook nog meteen de lul, want dan maak ik je af. Dan maken we je af hoor, jongen. Dan ben je gewoon zo dood dat het niet normaal meer. Zo dood bent u nog nooit geweest. Oh, en we moeten hier dus nu eigenlijk elke keer ook een beetje zorgen voor die secure loyalty. Eigenlijk moet hij daarvoor zorgen, maar hij kan dat niet doen. Arrange marriage. Get a support, adopt.
Ja, maar zo'n loyale motherfucker, die moeten we er gewoon adopten. En deze kill, die moeten we eigenlijk laten assassinaten, maar ik weet niet hoe dat werkt. Geniaal zijn als dit lukt. Ha, dat zou ik echt vet vinden. Maar we gaan nu eerst de aflevering afsluiten. Ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze aflevering. Tot de volgende keer. Volgende keer gaan we weer verder met het plotten van assassinations naar mensen die onloyal met ons zijn. En we gaan lekker bezig met het versterken en verbeteren van ons oppermachtige rijk. We gaan als Vikings de hele wereld overnemen. Het moet gewoon lukken. Het gaat ook wel lukken. Alleen dit gaat waarschijnlijk eventjes een tijdje duren. Maar dat komt wel goed. Ik heb er wel redelijk wat vertrouwen in. We kunnen hier nu ook... Ah, hier heb je niet echt een leger trouwens. Dus ik stuur dit leger weer terug hierheen. Zodat ze hier straks een keer een leger kunnen maken. Tenminste, dat is een beetje nu de gedachtegang erachter. En we gaan de aflevering afsluiten. Dus bedankt voor het kijken. Tot de volgende aflevering. En ik zeg, laters.